belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De brandstofprijzen op Curaçao gaan per direct omlaag. Het parlement is gisteren akkoord gegaan met een tijdelijke verlaging van accijnzen op benzine en met verlaging van omzetbelasting op brandstoffen. Dat betekent dat de prijs voor een liter benzine, die gisteren nog 2,81 gulden is, vanaf vandaag 2,56 gulden is. Dat betekent 25 cent minder. Voor een liter diesel wordt nu 2,36 betaald. En dat is 28 cent minder dan gisteren werd betaald. Het is een voorstel van minister van Financiën Javier Silvania. Volgens hem komt de tijdelijke prijsverlaging de bevolking ten goede. De prijsverlaging geldt niet voor de water- en elektriciteitstarieven. De verlaging van de benzine- en dieselprijzen zullen niet leiden tot een hogere belasting. Dat heeft minister van Financiën Javier Silvania gezegd. Het is een voorstel van het College Financieel Toezicht om dat wel te doen, maar volgens Silvania loopt de compliance erg goed. En dat betekent dat meer mensen voldoen aan hun belastingplicht en dat er op die manier de laatste periode meer geld in het laadje van de overheid komt. We maakten eerder deze week al melding van de vernietiging van levensmiddelen die lagen opgeslagen bij Livoni Agencies in Amerikanenkamp, die over de houdbaarheidsdatum waren. De Extra meldt vandaag dat gedurende de hele week in totaal bijna 30.000 kilo aan levensmiddelen zijn vernietigd die over de houdbaarheidsdatum waren. Het gaat onder meer om friet, frikandellen, ijs, brood en verschillende hapjes. De eigenaar heeft excuses aan de bevolking van Curaçao gemaakt hiervoor. De hele afgelopen week stond in het teken van de zaak Themis in de rechtbank. Het is een zaak tegen kopstukken van de No Limit Soldiers. De criminele bende staat terecht voor onder meer het witwassen van geld en drugsmokkel. Het Openbaar Ministerie heeft hoge straffen geëist. Maar volgens de advocaat van de 4 mannen die nu terecht staan, moet het Openbaar Ministerie niet ontvankelijk worden verklaard. Door in te breken op de telefoons van de verdachten hebben ze de privacy van de 4 geschonden. En daarom moet het Openbaar Ministerie niet ontvankelijk worden verklaard, aldus de advocaat. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini a bo. De politie heeft gisteren een 58-jarige overvaller aangehouden die kort daarvoor een overval had gepleegd op de winkel Beautylicious aan de Franklin Rooseveltweg. Dat is een winkel in schoonheidsproducten. De man was vroeg aan de deur bij de winkel, pleegde een overval en kon later worden opgepakt. Gisteren werd op Curaçao uitgebreid stilgestaan bij het belang van het werk van verplegers op Curaçao. Dat gebeurde onder meer bij het CMC, waarbij ook een theaterstuk werd opgevoerd door medewerkers van het ziekenhuis. Verder werden toespraken gehouden door minister van Gezondheid Pieter Janga en minister-president Pik Pisas. Beiden stonden stil bij het belang van het werk van verplegers op Curaçao. Leerlingen van Collegium Chaya Willems hebben gisteren een eerbetoon gegeven aan oud-voetballer Pong Martel. Pong Martel is inmiddels 81 jaar oud. Hij speelde voor verschillende clubs op Curaçao, Mexico en El Salvador. Jarenlang heeft hij zich ingezet voor de voetbalsport, hij heeft heel veel trainingen gegeven en eigenlijk is hij nog steeds actief. Het eerbetoon hield onder meer een voetbalwedstrijd op het schoolplein van Collegium Chaya Willems in. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.